Keeper, keeper! Was zo bekje open. Nee, man! Herstel, Hart, herstel, herstel. Keeper! Goed, vooruit, Ben, vooruit! Hou daar, door, ja. Goed, Woutje. Iedereen, iedereen! Hij loopt alleen maar de boet, kom hier, doe geen flikker. En dus, dit staat vast op film en dan mag hij weer kijken. Heeft hij pech, ja toch? Je rug, Wout! Hier, Wout, in je rug! In je rug, Wout! In je rug, Wout! Wikkie! Hand weer, hand weer! Ja, oké, hartstikke goed, hartstikke goed. Woutje, Wout bij je! Met de buurtje! Woutje bij je! Nee joh, het is nog net erop. Super weg van hier. Moet ik even wat voor je halen? Jawel, wil je wat drinken? Nee, ik wil niet, maar dan ik nog op stap. Dan moet ik wachten. Ja.